Want ja, al dat wetter van de aankomende weken had duidelijk zijn sporen achterlaten op het terrein. Dus we er alles aan doen om het zo droog mogelijk te krijgen voordat die 1000 studenten hier deel strikken. Op dit gas dan moet je wel 500 liter tentjes komen te staan. Studenten krijgen per 2 een tentje direct bij het hek. Dat moeten ze zelf opzetten, nou dat hier weer keurig inleveren. En in dat tentje moeten ze hier de komende 2 nachten leven. Is het te dwars op het terrein? Ja, het meeste giet aardig. De lege plakken, daar staan nou nog plassen. We hopen die op die het te krijgen. En ja, dan moeten ze maar een beetje inskikken. Hoeveel water ga je zo voortzoeken? Ja, kuber 15, 20, zoiets. Hoeveel tanks ben dat? Ja hoor, dit is de 4e. Dus 5 kub per tank. Ja, en ik viel nou wel wat uit de los bij komen. Ja, de verkeerde boel. Ja, je werk zit er nog Heel net op. in. Nou. Het is voor de tweede keer dat de studenten van Windesheim hier haar een introductie horen. Voor de introductie zit er zielen, sporten en vanzelfs feesten op het programma. Het hele evenement is voor het recreatiebedrijf dat het organiseert tegenwichtig. En net alleen vanwege de stream in de simmer. Wij hopen op deze manier toch weer 1000 man bekend met te laten. Met Heeg, met de wetensport, zielen vanzelf, met ons bedrijf. Zodat er een beetje kweek is. Want de wetensport kan van onderhoud echt wel wat kweek gebruiken. Want ja, we hebben toch wat vergriezing in de wetensport. En dan hopen we op deze manier ook wat om te doen. Ja, en je had nog 2 keer hoor, merk je dat ze weer omkomen? Ja, heel duidelijk. Wij hebben oude simmer heel soort studenten aan die zeggen, ah ja, we zijn van Windesheim. De studenten bleven nog om te mij waasden.